Jamie. Jamie, Jamie, wat doet de vis? Goed gedaan! Ja, ik ben gek. Ja, ik ben gek. Oh, is niet leuk, hè? Oh. Je gek bent? Gaat het lekker in je oor? Jamie dansen? Jamie dansen? Ga je dansen? Wat is de... je haar zit wel goed. Ja, je haar zit perfect voor de film. Oh. Hey. Jamie, gaan we dansen? Ja, Jamie dansen, goed gedaan. Goed gedaan. Doe maar dada. Doe maar dada. Ja, Jamie zwaait net zoals mama, hè? Goed gedaan.